Hallo, spirituele praktijk Vanessa Broosens. Kom binnen met de live messages. De live messages voor zaterdag 11 februari. En ik heb ontzettend grote kaarten genomen uit de tarot van de liefde. Dus ik ben heel benieuwd welke boodschap dat ik voor het collectief op vlak van de liefde deze keer vandaag mag gaan ontvangen. Het zijn ontzettend grote kaarten, dus ik probeer ze een beetje goed door elkaar te steken, maar dat is niet zo gemakkelijk. We gaan eens kijken hoe ze, wat dat er eigenlijk allemaal uitkomt. Oké, ik ga er een kaartje uit nemen en dat is voor het collectief, wat het collectief mag ontvangen op vlak van de liefde vandaag. Oké. Het is een prachtige kaart. De kaart kracht. Dat wil eigenlijk zeggen voor mij dat op vlak van de liefde dat je toch wel in je kracht moet gaan staan. Het is terug jezelf, wacht hier, naakt durven geven, jezelf durven tonen, jezelf durven zijn. En jouw innerlijke demonen, waar dat je leeuw voor staat, eigenlijk aangaan. Durven jouw angsten aankijken. Durven omgaan met datgene wat jou nog blokkeert. Dus het vraagt verdorie veel van jou om in je kracht te staan. Om iets nieuw aan te gaan. Of om in een bepaalde connectie of relatie bepaalde zaken aan te gaan. Een relatie vraagt altijd natuurlijk inzet. Maar ook is het heel belangrijk om veiligheid te creëren. En die veiligheid kan je met iemand anders pas gaan creëren als je die bij jezelf hebt gecreëerd. Kan jij op jezelf vertrouwen? Durf jij op jezelf rekenen? Kan jij met je angsten zelf omgaan? Durf jij je gevoelens aankijken die dat er zich voordoen gedurende de dag? Als dat gaat, als jij dat kan bij jezelf, kan jij die veiligheid ook bij anderen of in een connectie met iemand anders gaan creëren. Dus vandaag, kracht. Ga in je kracht, durf jezelf aankijken. En het kan alleen maar, want hier zie je het infinity teken, als jij dat kan, als jij in je moedige stuk kan gaan staan, kan jij alles aan. Dus ga die liefde met jezelf aan, zodat jij de liefde met iemand anders ook aan kan gaan. Ik wens jou heel veel kracht voor vandaag. Alsjeblieft.